Van Oranje Nassau gaat de Verenigde Staten aanvallen. Wat is er aan de hand? Van Oranje Nassau heeft een mediacode opgesteld op basis van een uitspraak van het Europese Hof in zaken de kwestie van Caroline van Monaco tegen de pers. En die hebben de pers verboden om in privé ongewenste foto's te maken van die prinses. De mediacode in Nederland is daar het gevolg van. En nu denkt Van Oranje Nassau dat ieder medium dat daar aan deelneemt aan hun fotosessies voortaan verboden is om nog foto's te maken buiten die sessie om in privé. De vraag is alleen of dat geldt voor de Associated Press. Dat is een wereldwijd opererend persbureau. En die hebben inderdaad in Nederland deelgenomen aan hun sessie. Maar nou is de vraag, waar de rechter over moet beslissen, of dat ook geldt voor foto's in privé in Argentinië gemaakt. Dat kan natuurlijk nogal wat gevolgen hebben. In de eerste plaats voor de mogelijkheden die er voor de pers overblijven om nog te opereren op de wereld. Met een vrijheid van journalistiek, zal ik maar zeggen. Maar aan de andere kant zouden de Amerikanen ook tegenmaatregelen kunnen nemen. Mocht Van Oranje Nassau dat winnen en ze voelen zich benadeeld, dan zouden ze natuurlijk bijvoorbeeld de landensrechten van de KLM kunnen gaan intrekken, om maar wat te noemen. Of andere maatregelen nemen tegen Nederland. Dus wat we doen is zeer bekrompen gedacht eigenlijk. En zeker van lieden waarvan verwacht mag worden dat ze in de openbaarheid optreden, die moeten niet zo moeilijk doen over de fotootje waar de media om vragen op zitten te wachten. Want hun weten daarvan en hun hebben het nodig om hun bladen en programma's te vullen. Dus dat is een hele precaire ontwikkeling waarvan maar afgewacht moet worden wat de gevolgen zijn mocht Van Oranje Nassau dat winnen. Het is natuurlijk zonder kwaad dat de Amerikanen het er niet bij zullen laten zitten. Die zullen zeker tegenmaatregelen nemen tegen Nederland. En daarmee zouden de nationale belangen zeer geschaad worden.